Strenge controles of nieuwe coronaregels wel worden nageleefd en komt de koningin Emma terug naar Zeeland. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Kinderen worden onterecht uit huis of onder toezicht geplaatst, omdat jeugdzorg geen goed onderzoek doet naar hun situatie. Dat is de conclusie van sociaal pedagoog Harry Bernsen na het bestuderen van 200 zaken. De Zeeuwse jeugdzorgorganisaties herkennen zich niet in de kritiek, maar volgens Bernsen gaat het ook hier mis. Als ik zo kijk naar mijn dossiers in elk geval, dat 40% deugt. 60% niet? Niet. Ik denk dat in 60% van de gevallen de OTS of een uithuisplaatsing onterecht is uitgesproken. Dat er andere mogelijkheden waren om het probleem op te lossen. In Zeeland wonen 80.000 kinderen. 1 op de 10 van hen krijgt met jeugdzorg te maken. Dat zijn dus ruim 8.000 kinderen. In de meeste gevallen gaat het dan om kleine vormen van therapie. Maar soms heeft jeugdzorg grote gevolgen. Kinderen worden onder toezicht gesteld, krijgen dan te maken met een gezinsvoogd, of als het echt niet gaat, worden ze uit huis geplaatst. En dat gebeurt pas als de rechter daar toestemming voor geeft. En in dat proces gaat veel mis, zegt Harry Bernsen, vooral in het opbouwen van de dossiers. Maar het punt is, op het moment dat je mensen die niet zijn opgeleid voor een onderzoekstaak, of niet zijn opgeleid om een rapport of situaties te evalueren, die dat werk laat doen, dan geef je ze een taak die ze niet aankunnen en dan gaat het mis. En dat is, zeg maar, schering en inslag. Onderzoek doen naar gezinssituaties is een gedragswetenschappelijke aangelegenheid. En kun je niet zomaar iedereen overlaten. In Zeeland zijn in 2019 ongeveer 765 kinderen onder toezicht gesteld. Als het klopt wat Bernsen beweert, gebeurde dat dus honderden keren onterecht. Ik heb ook cliënten in Zeeland gehad. Ik zie daar geen verschillen. Ik zie geen verschillen. Het is all over, is de kwaliteit van de rapportages en van het onderzoek, van het feitenonderzoek, is gewoon te laag. En daarmee loop je een grote kans dat kinderen ten onrechte uit huis geplaatst of ten onrechte onder een OTS terechtkomen. En dat is kindbeschadigend. Het geeft heel veel stress bij kinderen. Ik kom ook hele getraumatiseerde ouders tegen die zich zo onrechtvaardig behandeld voelen, omdat ze zich helemaal niet herkennen in rapporten. Die zeggen dan, ben ik dat? Ook ouders beklagen zich over kinderen die in hun ogen onterecht uit huis zijn geplaatst en over het feit dat jeugdzorg niet zou luisteren naar hun kant van het verhaal. De beweringen zijn overigens lastig te checken bij de jeugdzorgorganisaties, omdat zij vanwege de privacy niet inhoudelijk ingaan op individuele kwesties. De Raad van de Kinderbescherming en jeugdbeschermingsorganisatie Intervens hebben wel laten weten zich niet te herkennen in dit verhaal en wijzen erop dat ouders altijd in beroep kunnen gaan als ze het niet eens zijn met een beslissing. In verzorgingshuis De Wieke in Zierikzee zijn vorige week 4 bewoners overleden aan het coronavirus. Op 1 afdeling testen 12 van de 27 bewoners positief en 11 medewerkers van de afdeling bleken ook besmet te zijn. Het is zonder twijfel een van de grootste corona-uitbraken in een Zeeuws verpleeghuis tot nu toe. Ja, dat hakt erin. Allereerst bij de familie en de naasten, die toch op een andere manier afscheid moeten nemen als ze het al hebben kunnen doen dan ze zich wellicht voorgesteld hadden van hun dierbaren. Daarnaast is de zorg hier ontzettend betrokken bij de bewoners. Want ja, je moet zich voorstellen, mensen hebben een lichamelijk aandoening, hebben veel zorg nodig, wonen hier soms al jaren, dus ze houden gewoon van die mensen. Het coronavirus heeft hard toegeslagen bij zorgcentrum De Wieke in Zierikzee. Een week terug was er 1 medewerker besmet. Nu zijn er op de afdeling somatiek, waar ouderen wonen met lichamelijke klachten, 4 bewoners overleden. 12 ouderen zijn positief getest, net als 11 medewerkers. En gevreesd wordt voor meer besmettingen. Degenen die de vorige week negatief waren, die hebben inmiddels 6 dagen zijn we verder. Dat is de duur van de incubatietijd dat het virus kan toeslaan. Dus die gaan we morgen voor de zekerheid hertesten. Om te kijken of ze toch niet de ziekte onder de leden hebben. Een donderdag gebeurt zo'n ronde met de medewerkers die vorige week getest zijn. Dus het worden spannende dagen. Om het risico op verdere verspreiding van het virus te verminderen, volgt Eilandzorg het advies van de GGD om in De Wieke zo min mogelijk bezoek toe te staan. Het gaat daarbij wel om een dringend advies, geen bezoekverbod zoals eerder dit jaar. En donderdag maakten de Zeeuwse verpleeghuizen bekend dat behalve de 4 sterfgevallen in Zierikzee er nog 2 verpleeghuisbewoners zijn overleden.
In dit geval in een verpleeghuis op Tholen. En mede naar aanleiding van de oplopende besmettingen roept de GGD ouderen, zorgpersoneel en mantelzorgers op om een griepprik te halen. Die oproep doet de GGD ieder jaar, maar is dit jaar extra belangrijk. De gezondheidsdienst wil de zorg zoveel mogelijk ontlasten en voorkomen dat er deze winter naast corona ook veel mensen met griep in het ziekenhuis terechtkomen. Ja, ik vind het spannend. Ik vind corona op zich natuurlijk al heel spannend, want we zien ook in Zeeland het hier toenemen. En als daar een griep bij komt, vind ik het heel erg spannend. Het is natuurlijk elk jaar belangrijk, maar nu natuurlijk extra belangrijk, omdat we nu ook midden in een corona-epidemie zitten. Corona en straks ook nog griep. De GGD roept daarom op tot het halen van een griepprik. Samen gezond de winter door, dat is eigenlijk waar je het over hebt. En daar kan de griepprik gewoon bij helpen. De griepprik is bedoeld voor ouderen, voor mensen met een zwakke gezondheid en voor zorgpersoneel. Dit jaar kunnen voor het eerst ook mantelzorgers een griepprik krijgen. Want zo kunnen ouderen beter worden beschermd. De komende weken beginnen huisartsen en verpleeghuizen met het geven van de griepprik. Bent u het van plan om de griepprik te halen dit jaar? Ja, morgen ben ik aan de beurt, ja. Ja, ik ben 65 geweest, dus dan wordt het tijd, hè. Nee, maar ik heb het vorig jaar ook gehaald, prima. Ja, daar ben ik wel van plan. Ik ben ook geen 20 meer. Dus ja, en ik vind het toch wel belangrijk. Ik hoop dat ik er van de winter weer goed doorheen kom, laat ik het zo zeggen. Vindt u het misschien dit jaar belangrijker? Ja, dat zou best kunnen. Als de zorg een beetje overbelast raakt, dan is het toch wel fijn dat je zelf niet met griep in bed legt en hulp nodig hebt. Bent u nou bezorgd als we straks ook de griep krijgen? Ik maak me daar wel zorgen om, ja. Omdat we nu ook zien dat het aantal coronagevallen neemt ook toe. En ja, de griep, dat komt eraan. We weten nog niet in welke mate. Vorig jaar hadden we een milde griepepidemie. Die ook kort was, maar hoe dat dit jaar gaat, dat weten we nu nog niet. Dus ja, vandaar dat we nu toch willen doen wat we kunnen doen. En dat zoveel mogelijk mensen die inderdaad die prik gaan halen. Er gaat in Zeeland goed gecontroleerd worden of de nieuwe coronamaatregelen worden nageleefd. Dat is het streven van de Zeeuwse burgemeesters, verenigd in de veiligheidsregio. Al gaat dat misschien ten koste van andere werkzaamheden van de politie. Onze provincie moet gewoon mee in het stevige pakket maatregelen. Ook al is het aantal besmettingen met het coronavirus hier relatief lager dan in onze omliggende regio's. We worden omgeven door regio's als Rotterdam, Brabant en België, waar het heel zwaar is. Wij zijn een uitzondering, maar we gaan er nu 4 weken tegenaan om het virus terug te dringen. En dan kunnen we naar een andere situatie gaan. En er gaat ook stevig gehandhaafd worden, maar dat kost wel extra mankracht. Om te kunnen handhaven heb je BOA's en politie nodig. En daarvan hebben we er te weinig. Maar we gaan wel stevig handhaven, dat hebben we gezegd, met de mensen die er zijn. De dingen die niet mogen, dat willen we ook aanpakken. Want de goeden willen ook zien dat de slechte worden aangepakt. U doet op de kerk in Zeeland een moreel appel. Waarom is dat? Omdat eigenlijk iedereen naar elkaar kijkt. Hoe rechtvaardig is het? Waarom mag ik niet meer met groepen ergens komen en mag ik wel met een groep in een kerk komen? En ik vraag ook echt aan kerkgangers, ik snap dat u dat wil, maar het kan ook via digitale middelen. Hou ook rekening met de ander. Een bittere pil voor de horeca, want ze moeten opnieuw dicht. In Café van Huus in Vlissingen was het dinsdagavond klaverjasavond. Maar daarvoor werd er gekeken naar de persconferentie waarin de verscherpte maatregelen werden aangekondigd. De cafés en restaurants gaan weer dicht. Dus ook de terrassen. En dat geldt ook voor de coffeeshops. Dat is een keiharde dopper. Maar we kunnen er niet omheen. Hoe hard de horeca ook werkt om aan alle eisen te voldoen. Als je nou zegt, joh, 2 weken en klaar, je mag open, dan kan het nog. Maar ze zeggen nu al minstens 4 weken, minstens. Je bent bang dat het langer gaat duren? Ja, zeker weten. Ja, gaat langer duren. Misschien wel de rest van 2020. En dan zijn met mij heel veel collega's die gaan dat niet overleven. Ik heb er slapeloze nachten van, maar ik best weten. Ja. We zullen moeten. Maar ja, dan denk ik dat we ook eens verder door moeten denken. En dat we Nederland ook maar eens op slot moeten gooien. Als je nu naar Middelburg gaat of je loopt door Vlissingen, dan lopen alleen maar Duitsers. Ja, vreselijk. Ja. Alles gaat kapot op deze manier, hè?
Ook bij sportverenigingen wordt stevig gebaald, want ook daar forse beperkingen. Alle competities zijn stilgelegd van sporten waar geen 1,5 meter afstand gehouden kan worden. De Zeeuwse Sportbond, Sport Zeeland, heeft begrip voor de maatregelen, maar vindt het wel een domper voor de sport. In tegenstelling tot van het voorjaar mag er nog wel een beetje gesport worden, want het zou desastreus zijn als alle sporten aan banden zouden worden gelegd. Nou, als alles helemaal stil zegt, ik bedoel, we kunnen nog geen cijfers doorrekenen over wat het economisch zou betekenen. Dat is nu nog te lastig. Maar het is natuurlijk heel vervelend voor mensen die gewoon beweging nodig hebben. Dat hebben jonge mensen, dat hebben volwassenen, dat hebben oudere mensen. En een hele structuur van de sport die komt dan plat te liggen. Dat is eigenlijk wat we niet wensen. Door de verplichte sluiting in het voorseizoen zijn camping-eigenaren veel inkomsten misgelopen. De Goede Zomer heeft wel wat goed gemaakt, maar niet alles. Om de schade toch tot een minimum te kunnen beperken, kiezen sommige ondernemers ervoor nu juist niet dicht te gaan en het seizoen te verlengen, tot in de winter. Zeg maar een half jaar geleden hadden we niet durven hopen dat het zo druk en zo goed zou gaan eigenlijk. Qua corona is het eigenlijk ook positief verlopen eigenlijk. Het is wel heel intensief geweest. We zijn 6 maanden verder en 3 jaar ouder, zeg ik wel eens. Ondanks het succesvolle zomerseizoen heeft de toeristische sector het toch erg moeilijk gehad. Het verloren voorseizoen hebben zij niet teruggekregen en de inkomsten zijn niet ingehaald. En daarom is het naseizoen juist zo belangrijk. Op dat moment is het zo dat als je dan geen toeristen krijgt, dan krijg je die inkomsten niet. Ja, dat is gewoon slecht natuurlijk, maar ook al kijk je over het hele jaar, ja, als jij soms tot wel tientallen procenten minder omzet hebt, dan heb je nog veel minder winst die overblijft natuurlijk. Dus minder investeringscapaciteit. Sommige campings besluiten daarom dit jaar ook in de winter open te gaan, zodat ze genoeg overhouden voor investeringen. Ook Brinkman doet dat voor het eerst als extra service voor zijn vaste gasten om het voorseizoen te compenseren. Er zijn wel eens mensen die in de loop der jaren hebben gevraagd, we willen wel eens een keer kerst en oud en nieuw meemaken op de Paardenkreek. Nou ja, 2020, 2021 is de kans om dat te doen. Maar een deel van de gasten ziet winterkamperen niet zo zitten. Omdat ik het denk ik dan toch een beetje afzien vind. Mocht het gaan vriezen, ja, dan hebben we natuurlijk een probleem met watervoorziening en alles. Dus ik denk niet dat dat voor mij weggelegd is. Dan ga je dus naar de douche en dan kom je dus totaal bevroren terug. Het heeft natuurlijk wel wat, maar nee, ik zou er niet echt voor kiezen in de kou. Bij camping Oranjezon gooien ze alleen het voorste veldje open voor caravanhouders en camperaars. Ik ga niet 400 plekken in de winter bezetten. Tegen een acceptabele prijs om uit de kosten te komen. Naast dat wij ook aan ons onderhoud en dergelijke moeten werken. En daarmee de gasten ook niet in de weg kunnen zitten. Op beide campings wordt in de winter onderhoud uitgevoerd, zodat ze in het voorjaar klaar zijn voor een hopelijk beter seizoen. Het plaatsen van volgapparatuur onder de auto van een dominee in Kruiningen was niet strafbaar. Dat heeft de rechtbank in Middelburg beslist. Volgens de rechtbank kon alleen de eigenaar van het recherchebureau dat de apparatuur plaatste bij de gegevens. De apparatuur werd in opdracht van kerkgangers geplaatst. Zij dachten dat de dominee zich schuldig maakte aan diefstal. Na het conflict heeft de dominee zich afgesplitst van de gereformeerde gemeente en is een eigen kerk begonnen. De restanten van de brandstoftank die woensdag zijn aangespoeld op het strand van Vrouwenpolder zijn afkomstig van een Spitfire die op 22 februari 1944 voor de kust van Walcheren is neergestort. Dat concludeert Wings to Victory op basis van eerste onderzoek. Het vliegtuig was erop uitgestuurd om gronddoelen aan te vallen, maar kwam daarbij in de problemen. Bij de crash kwam de 21-jarige Engelse piloot om het leven. Zijn lichaam is nooit teruggevonden. Wings to Victory wil uiteindelijk in contact komen met de nabestaanden van het slachtoffer. 11.000 Zeeuwse huishoudens leven onder de armoedegrens. Daar komen door de coronacrisis dagelijks mensen en gezinnen bij. En meer mensen onder de armoedegrens heeft als gevolg dat er ook meer mensen zijn die niet genoeg geld hebben om bijvoorbeeld eten te kopen. En dat merken ze dan weer bij de voedselbank. Landelijk is het zo dat er bij de voedselbanken een duidelijke groei is geweest. Je ziet vanaf het begin van het jaar dat we zo meer dan 100 intakes hebben gehad voor mensen die klant wilden worden. Er waren erbij die inderdaad corona gerelateerd waren. Hè. Neem maar de ZZP'er die in één keer zonder werk viel. Iemand die net gesolliciteerd had in de horeca en de horeca sloot. Dus die kreeg geen baan, kreeg geen uitkering, niks. Dat zijn de dingen die wij van de corona hebben meegemaakt.
En daarnaast zijn er ook veel klanten die vanwege allerlei andere oorzaken onder de armoedegrens leven en aangewezen zijn op de voedselbank. Ik heb in 2008 een bedrijfsongeval gehad. En na het bedrijfsongeval ben ik mijn baan kwijtgeraakt. Mijn huis stond onder water. Mijn huis kwijtgeraakt en nu woon ik in een huurhuisje. Hoe is dat om in armoede te moeten leven? Je moet 2-3 keer nadenken voordat je iets wil kopen. En als je dan ook nog een klein kind van 7 hebt, dan is dat best wel moeilijk. Van welk bedrag per week leeft u? €90. En daar moet u een week van leven? Ja. En wat moet u daar allemaal van kopen? De resterende boodschappen die wij bij de voedselbank niet krijgen. En ja, dat zijn meestal de versproducten die, zoals melk. Je krijgt hier af en toe wel melk, maar niet elke keer. En al is het soms moeilijk, toch staat Van Leeuwen positief in het leven. Als ik kijk naar mijn gezinssituatie, ja, wij doen het gewoon. En we leven gewoon en we zijn gewoon gelukkig met elkaar. Ondanks? Ondanks alles. In totaal maken er in Zeeland op dit moment zo'n 1000 huishoudens gebruik van de voedselbank. De verwachting is dat dit de komende jaren alleen maar verder stijgt. Niet alleen vanwege corona, maar ook door het overheidsbeleid, verwachten de voedselbanken. Een grote uittocht vrijdag van Duitsers en Belgen. Beide landen hebben het reisadvies voor Zeeland aangescherpt. Bij terugkomst is nu een quarantaine en test verplicht. Dus annuleren veel toeristen nu hun herfstvakantie. En bij de campings staat de telefoon roodgloeiend met annuleringen. Die mensen die vinden het heel leuk om hier een week naartoe te komen, maar niet dat ze dan thuis ook nog een dikke week in quarantaine moeten verblijven. Dus dat begrijp ik volkomen. De mensen die er zijn, die zijn echt nu aan het inpakken. En die gaan naar huis. En ja, er komen vrijwel geen Duitsers en Belgen voor terug. Natuurlijk komen nog een aantal Nederlanders. Maar bij ons is bijvoorbeeld 1/3 van de gasten vandaag, dat zouden Duitsers zijn. Nou, ik geloof dat er misschien nog 2 komen. Liefhebbers van de oude veerdienst PSD willen de voormalige veerboot Koningin Emma kopen en terug naar Zeeland halen. De oude veerboot staat te koop en ligt al jaren in Scheveningen. Volgens de liefhebbers is het schip van groot historisch belang voor Zeeland. Het is namelijk het oudste nog bestaande schip dat is gebouwd door Scheepswerf de Schelde in Vlissingen. In Zeeland zou het schip dienst kunnen doen als museumschip, bed and breakfast of rondvaartboot. Maar of er ook weer broodjes kroket en erwtensoep worden geserveerd, dat is nog even afwachten. En tot zover voor nu. Geniet nog van uw avond en tot morgen.